Van een week jaren we het eerste jurkje weer. Vorig jaar gingen we ons eerste jurkje naast weer. De jurk liep het in ons gebied ietsje tat te nemen. Dat is echt wel fijn om dat soort positieve dingen te bejachten en mij te maken. Maar ja, ze krijgen hier een groep van 40 skrieren in de loft. Ja, dat is geweldig. Wat cirkjes. Ik zie daar geen liepen meer, Thomas. Altijd maait hij dadelijk wat verder in het tiert is steeds, maar ja, ben wij vaak een oerzelf 4 kwartier 4 in het veld, dan bouwen we op. Meestal hebben we een nijzwarger en de boer erbij. En nou, die hebben meestal wat in de gaten. Hè, welke stikken we vleren matten? Nou, dan tekenen we de boel in op de iPad en dan laten we de drone de nesten zien. Take off. Maar zo altijd in de grijpvoel voor eigen houden, vind ik. En ja, ik al wist, soms komt het in het veld en is het gewoon moer stil en dan wist dat er wat onder de hand is. Ja, dat is wel eens lastig, alleen ja, zolang die grijpvoel in ons gebied zit, zullen wij ervoor zorgen dat we zo vol mogelijk ronddoen om hem te beschermen en ja, om eigenlijk die populatie weer groeiend te krijgen, zoals de jurk.